Dit is Easy Sharp Multi. Ja. Ik heb een meszijde, een schaarzijde, een kleine schraper om alle moeilijke gevallen te scherpen. Om een mes te scherpen, hoe doen we dat? Dat is, je zet dat mes zo op tafel, altijd de punt weg van tafel. Je zet zo erop en je doet die beweging. Zie je dat metaal eraf gaan? Hoe harder dat je gaat drukken, hoe meer dat eraf gaat. Ja. Denk eraan, het is weg van een mes, komt niet meer terug. Als je goed kijkt, ik heb nu veel metaal afgedaan. Ik heb geen krassen getrokken op mijn lemmet. Nu, hoe steek je hem in de hand? Je neemt hem zo, je duim hier van boven. En het is de lichte druk dat je geeft met je duim tegen het mes. Maak dat je nooit je vingers zo houdt, want je zou je verschrikkelijk pijn kunnen doen. Is het ook belangrijk om op een bepaalde manier je hand neer te zetten? Ja, zo. Zo? Dus ja, dat is perfect. Het gaat wel heel makkelijk, zo. Heb ik nu een andere mes, een ander type mes. Een getandmes, een broodmes. Ja. Hoe doe je dat? Dus je zet het zo, je neemt de meskant en je bent vertrokken. Dus hier zeker geen krachten, want hij gaat blokkeren tussen de twee. Het maakt alleen wat meer lawaai. Dat lawaai, wat is dat juist? Tak en neemt metaal af. Tak en neemt metaal af. Telkens de helft van die tanden is niet gedaan. Ja? Dus wat moet jij doen? Dat is gewoon weg, dat mes omdraaien en de andere richting doen. En zo gaat dat mes kunnen snijden in gaan en ook in terugkeren. U heeft het nu gepraat over messen, maar ik zie dat hier ook een schaartje staat. Kunt u meer met dit apparaat? Dus Easy Sharp Multi heeft een meskant en als je omdraait een schaarkant. Ja. Van binnen, dat bijtoetje, het is wolfram, die gaat zich zetten op de hoek van de schaar. Want alle scharen ze hebben andere hoeken. Oké. Nu, de bedoeling is, als je dat erop zet, dan gaat hij de goede hoek kiezen. Als je gaat trekken, ga je metaal afnemen en dat metaal gaat afbreken. Dus je gaat hier een stokkelbaard krijgen. Ja. Een braam. Dus wat ga je doen nadien? Dat is gewoon weg de schaar sluiten om die braam af te knippen. Nu kijk, ik heb hier een schaar die niet meer knipt. Nee. Je neemt de schaarkant, Ja. zet zeker de meskant niet op. Je schaar gaat om zeep zijn dan. Ja. Dus hier, ik ga hier een beetje metaal afnemen. En daarna dus je vingers erin steken en langzaam toe doen. En je moet die braam afknippen. Ja. Tweede keer ga je dat niet meer Nu halen. heb ik hem niet meer, nee. Voilà. Nou, niks aan de hand. Nou zie ik dat er nog een mesje in zit. Is er nog meer dat je met dit apparaat dus kan? ja, je kan nog veel meer. Ik heb dan een extra scherper om alle moeilijke gevallen weer in orde te brengen. Hè? Zoals een pincet, een nagelknipper, een mixer. Heb je nu zoiets? Dat is handig, een nagelknipper. Ja, een nagelknipper. Dus hoe doe je dat? Je sluit hem, je zet hem. Dus je ziet dat ik altijd op een ondergrond werk. Ja. En dan zijn we vertrokken. Zo ga je een aantal keren schrapen, maar wel in gesloten toestand. Ja. Oké. Heb je nu een pincet? Een pincet, wat doe je? Je gaat een naaldje nemen en wat doe je? Je gaat het nijpen en je gaat een druk geven om die uit te nemen. Dus wat moet jij doen? Dat is zo eenvoudig weg. Je zet het zo en je doet die beweging. Zo simpel is het. Zo simpel. Probeer het. Je gaat dan voelen dat er iets gebeurt. Je sluit hem. Je kijkt naar het licht. Als je ziet dat er geen opening meer tussen zit, Nee, inderdaad. dan is het gesloten. En dan zie ik hier nog een klein dingetje liggen. Ja. Wat is dit dan? Dat is onze Easy Sharp Dragon. Het eerste idee was vervangstukken voor die grote. Ja. Maar die vervangstukken heb je niet zelfs nodig, dus je kunt hem ook gebruiken. Ja. Veronderstel, ik geef maar een idee, veronderstel dat je nu op restaurant gaat. Dus als je voelt dat mes doet niet meer. Ja. Dus als ik ga snijden, Ja, dat is hartstikke bot. dus je zet het zo, een klein hoekje, en ik ga die afwerking. Ik heb nog altijd geen krassen op dat mes. Voelt dat een keer aan. Ja. Dus als ik nu een bladje papier hier neem, kijk hier, ik ben weer vertrokken, ik kan weer beginnen snijden met dat mes.
Dus ik zou zeggen, beide heb je nodig. De dag dat een deze het niet meer doet, heb je een deze om je te verhelpen. Ja, Zo eenvoudig is dat. helemaal duidelijk. Dank u wel.